Nou, de wereld is weer in 1 dag veranderd. In 1 nacht eigenlijk. Ik ga even wat hout pakken om de kachel aan te doen. En mijn schoenen die zijn helemaal ondergesneeuwd. We hebben een klein afdakje en dat zorgt er wel voor dat... Het is wel fijn dat we dat hebben natuurlijk. Maar het waait wel altijd in. Dus dat betekent dat de sneeuw en de regen er gewoon onder waait. En ja, dat kan je hier dus zien aan onze schoenen. We zetten ze vaak wel op zijn kop neer. Zodat de sneeuw in ieder geval niet in de schoenen sneeuwt. Maar dat zijn we dus in dit geval even vergeten. Het grappige is dat ze dus... Het is nu, even kijken, woensdag. En dat ze over 2 dagen weer een stralend zonnetje hebben voorspeld. En dat is... Ja, wat het weer hier in Zweden, in ieder geval in maart, april, zomaar kan doen, is echt zo makkelijk switchen. En eerlijk gezegd was ik er wel aan toe dat de lente zou komen, maar ik wist dat dit soort dingen nog zou kunnen gebeuren. Dus ik geniet er maar lekker van. Dus we gaan nu even wat hout pakken en dan ga ik de kachel aansteken. Ze hadden het erover dat ze... Misschien het stroom er nog af zou gaan, maar misschien ook wel weer door dit weer. Dat ze dan vandaag die werkzaamheden niet gaan doen. Maar ja, we gaan het zien. Het hout wat op deze rij ongeveer ligt, is allemaal best wel grote stukken. En we gebruiken op dit moment eigenlijk ook geen aanmaakhoutjes om het vuur aan te steken. Wat ik wel doe is dan wat, ja, in ieder geval wat kleiner en wat lichter hout erbij uitzoeken. Zodat ik makkelijker kan aansteken. En goed berkenhout, dat wil ook wel helpen, want het gaat ook wel makkelijk aan. Als we een strengere winter hadden gehad, dan had ik echt al veel verder geweest met dit hout. Vorig jaar was het echt allemaal, ja, eigenlijk net aan. Gewoon precies genoeg hadden we. En dan hebben we altijd buiten nog wat liggen. En in de andere hoek ligt ook nog wel wat hout. Maar dat moet dan nog gehakt worden. Maar nu hebben we echt nog veel over. Maar ja, dat is ook wel eens lekker. Dan hoeven we minder te verwerken voor aankomende winter. Jo. Nou, ik heb geen jas aan, dus ik ga gauw weer naar binnen. Viel me op dat bij de zaailingen die ik dus binnen heb gezaaid, dat het een en ander nu aan het opkomen is. Ik zag al bij de tomaten al wat opkomen en bij de kaneelbasilicum. Maar wat me ook opvalt is dat er dus blijkbaar toch wat graszaden in zitten. Althans, ik vermoed dat het graszaad is, want er komen wat groene sprietjes omhoog. En ik ben er echt zeker van dat dat niet de planten zijn die ik heb gezaaid. Dus die trek ik er nu voorzichtig uit. En dat zal wellicht komen dat de compost toch niet volledig overal heet genoeg is geweest. Ja, en dan kunnen inderdaad nog graszaadjes tussen zitten. Maar op het moment dat ze opkomen, kan ik ze nu wel gelijk verwijderen. Wat weer scheelt straks in de tuin natuurlijk. Maar wel leuk om te zien dat ze al aan het opkomen zijn. Nog niet alles. Sommige plantjes, daar moet je echt nog wat langer op wachten. Maar ja, het allereerste begin is gemaakt in ieder geval. Nou ben ik ieder jaar eigenlijk ook bezig met de moestuin en te kijken van nou, hoe kunnen we dingen weer leuker en mooier maken en wellicht verbeteren.
En wat ik namelijk zelf wel eens gezien heb, is dat ze zo'n heel leuk hekje om de moestuin hebben. En dan tussen de bakken door, hoe heet het? Houtsnippers door. Wat het eigenlijk ook makkelijker maakt, want dan hoef je hier niet meer te maaien. En we hebben natuurlijk genoeg gras in de tuin. Dus Richard kan zijn lol op wat betreft maaien. Maar dat maakt het qua onkruid ook wel makkelijker. Want nou zie ik vaak naast de bakken dat er gewoon veel onkruid, dat krijg je met de maaimachine dan niet weg. Of hoog gras, zeg maar. En dat moet hij dan met de bosmaaien weer weghalen. En op het moment dat je hier zeg maar allemaal houtsnippers hebt liggen, dan heb je daar natuurlijk veel minder last van. Dan moet je natuurlijk ook nog wel onkruid verwijderen. Maar het wordt wel een stuk makkelijker. Dus mijn idee is eigenlijk om de gehele moestuin heen een schapenhekje te plaatsen. Met van die eikenhouten, nee het is kastanjehouten paaltjes. Ziet er heel schattig uit. Leuke hekjes ertussen. En wat me ook leuk lijkt is dan om ook boogjes en zo te maken. En tegen het hek aan kan ik weer dingen zoals de erwtjes en zo en pultjes en zo laten groeien. Of de frambozen, die mogen dan tegen het hek aan, maar dan aan de andere kant van het hek. En zo kan ik het hek weer gebruiken om nog meer plek te hebben voor nog meer groenten. You can never have enough. Dus dat is het idee. Wat we in eerste instantie gaan doen, is hier achter mij de plantenbakken op een andere manier neer gaan zetten. Zodat de middelste rij verhoogd wordt en dan lage bakken eromheen. Dan kan ik in de middelste verhoogde bakken allerlei bloemen plaatsen. En in de lage komen dan de groenten. Ja, volgens mij staat dat ook een stuk leuker. En we moeten nog een hele hoop compost gaan rijden. Zodat er eigenlijk op elke bak weer een flinke laag compost komt. Dan zijn de bakken ook gelijk weer goed gevuld. En tegen de tijd dat alle plantjes dan de tuin ingaan, hebben we gewoon goede grond. Knoflook hier achter mij, die hebben wij even afgedekt. Want de reeën die in ons tuin lopen, die zaten ook aan de knoflook te eten. En nu kunnen ze er gewoon absoluut niet meer bij. Plus, ze zijn ook nog een keer extra beschermd tegen de vorst. Nou weet ik dat dat helemaal niet nodig is. Maar doordat ze het nu wat lekkerder warm hebben, weet ik wel dat ze een voorsprong krijgen. En dat is alleen maar mooi meegenomen.
We hebben grond wat we gezeefd hebben van de compost. Wat heel fijn is. Daar hebben we vermiculiet en perliet in gedaan. En de tweede bakje, ik heb 2 bakjes. En die andere is van onze grote hoop achter. Daar zit dus van wat de paarden allemaal hebben gecomposteerd onder andere. En dan wou ik even de zuurgraad van bepalen. Dus ik heb dat 2 verschillende bakjes gedaan. Ik heb er gedemineraliseerd water bij gedaan. En ik heb van die mooie staafjes. En nou hoop ik dat die lichter is dan deze kleur. Of een beetje richting de 7. Dan zou het heel ideaal zijn. Dus tussen de 6 en de 7. Daar hopen we op. Dus dat gaan we nu even proberen. Het is van het oude zwembad nog, hè? Dus we weten niet helemaal zeker of het werkt. Nee. 15 seconden. Horizontaal. Schud overtollig water eraf. Oké. En dan heel even nog. Dit zijn de kleurtjes. Ja, 15. Maar we doen 20 voor de zekerheid. En nou moet je wachten. Net zo'n Polaroid, hè? Dan moet je even schudden. En dan gaan we even meten. En zo te zien is het een beetje richting de 6. Dus volgens mij moet hij iets meer naar de 7 toe horen, eigenlijk, voor de zekerheid. Maar tussen de 5 en de 7 was goed, toch? Maar hij is lager dan die. Kijk maar naar die kleur. Hij is lager dan die. En die ook. Zie je? Het scheelt niet veel. Deze lijkt wel iets donkerder. Zie je dat? Weet je nog welke Ja, hebt dit is die. Dit is die. Oh ja. Dus die donkere die gaat wat meer naar de 6. En die andere met die vermiculiet die zit wat lager zelfs nog. Ja, maar daar zitten ook kokosdingen bij, hè? Ja. Oké. Nee, we weten niet of die dingetjes het goed doen. Ik heb geen idee. Ik weet het ook niet. Ik weet wel dat ik naar binnen ga, want ik heb het echt koud. We gaan het proberen. Ik laat ze hier even liggen. Kijken wat er morgenochtend... Hebben ze dan ook nog die kleur? Geen idee. Of straks even? Gaan we zien. Ja, dat kan zeker meer in. Een worm, hè? Is dit fijn genoeg, denk je? Ik denk het wel, hè? Jawel, joh. Dat is wel goed. Zo, Nou, super. dat is mooi, hè? Zo moet het allemaal worden. Ja. Uiteindelijk. Kijk, het zakt natuurlijk nog wel iets. Maar het wordt al beter zo. Dus daar hoeft helemaal niet zoveel meer op. Nee. Klein beetje.
Nou, we hebben een nieuwe indeling gemaakt nu met de bakken. En zoals je hier kan zien, zie je de oude indeling. En nu dus de nieuwe indeling. En ik ben er wel blij mee, want de bedoeling is dat ik nu in de 4 verhoogde bakken, daar komen allemaal bloemen in. En alle bakken die er omheen staan, die zijn dus voor de groentes. Dan hebben we mooi de bestuivers zo in het midden. En dat is dan weer positief voor de groentes. Dus ja, ik ben er wel blij mee. En plus, ik heb echt veel meer bakken nu. Want we hadden eerst ruimtes ertussen. Dat was gewoon omdat we toen niet meer bakken hadden. Al die bakken die waren in gebruik voor de paarden. Ja, en nu hebben we gewoon een hoop bakken over. Dus we hebben hier eigenlijk een bed gemaakt. Die in wezen net zoveel ruimte inneemt als dat hij daarvoor deed. Alleen veel meer gevuld. Jongens, ik heb echt geen conditie meer. Kan je wel merken dat we deze winter dus de paarden niet meer hebben gehad. En dat scheelde natuurlijk een hele hoop fysiek werk. Maar ja, ik merk dus nu wel dat mijn conditie echt niet meer is als dat het was. En dat we die weer een beetje moeten opkrikken. Poepoe. Ik neem heel even een pauze. Ga straks weer verder. Omdat er meer bakken zijn, heb ik natuurlijk wel meer aarde nodig. In de stal die wij hebben gehuurd, dat werd vorig jaar gehuurd door 2 andere mensen. Dus er stonden 2 paarden en wij hebben voorgesteld dat ze de mest bij ons neer mogen leggen. Nu is de hele composthoop bestaat uit 2 delen. Er zit nog een deel oude mest van onze eigen paarden en er is een deel mest van de nieuwe paarden. Zij hebben trouwens heel veel hooi of stro hebben zij gebruikt in de stallen. Wij hebben dat niet gedaan. Wij hadden namelijk een potstal met zaagsel. En wij schepten eigenlijk alleen maar de poep eruit. En daar zit dan een beetje zaagsel bij. En dat ging dan op de hoop. De compost van onze eigen paarden, die is dus heel mooi gecomposteerd. En dat gebruiken we als bovenlaag. En datgene van wat van hun paarden is, dat gebruiken we als onderlaag. Dus we vullen nu de bakken op met deze mest. En dan hebben we ook nog wat aarde gekocht, wat daar weer overheen gaat. En dan hebben we nog een hele hoop muls liggen. En die gaat daar dan weer bovenop. En dan is eigenlijk de hele moestuin klaar voor het plantseizoen deze zomer. Ik had kattenkruid in de kast staan. En die heb ik onlangs naar buiten gezet. Catnip is het. En onze lieve Loki, die is er helemaal verliefd op. Hé Loki? Dit is Loki. En Loki die heeft een beetje last van hazentanden. En Loki die wil eigenlijk altijd weg als ik hem vasthoud. Hè? Maar je vindt het ook wel heel lekker om te knuffelen. Dan gaan we dan. Ja, zoals je weet zijn we volop begonnen met de moestuin. Ik hoop dat je dat ook leuk vindt om te zien. Want ja, ik weet dat niet iedereen van tuinieren houdt. Maar het is wel iets wat mij op dit moment gewoon bezighoudt. Ik ga proberen om ervoor te zorgen dat er toch nog een beetje afwisseling is. Dat je niet alleen maar naar ons zit te kijken terwijl we in de tuin bezig zijn. Ja, ik ben nog laatst een stukje wezen wandelen. Dus dat heb ik er ook voor je in meegenomen. Oh, en het is zo lekker in het zonnetje nu, joh. Ik ben echt super aan het genieten. Het is het perfecte weer om buiten in de tuin bezig te zijn. Of om lekker buiten een bakje koffie te doen. Ik moet trouwens nog wel wat eten, dus dat ga ik zo ook even doen. Want dat zijn van die dingetjes die je dan bijna gaat vergeten, hè? Superleuk trouwens weer dat je hebt gekeken. En ik ben altijd heel erg blij mee om van jullie te horen. Dus mocht je nog iets willen zeggen, iets met me willen delen of opmerkingen hebben, dan deel ze alsjeblieft weer in de comments. En ik merkte, ik heb mijn loterij trouwens nog steeds staan. En de loterij is dat ik bij 5000 abonnees iemand ga uitloten. Als jij in ieder geval de comment
ik doe mee hier onder de video zet, dan doe je mee. Dan lood ik iemand uit en dan win je een uurtje videobellen met mij en Richard, waarin je al je vragen kan stellen. Nu merk ik wel dat de loterij zo lekker aankabbelt en dat we nog zeker 500 abonnees nodig hebben om bij die 5000 te komen. Dus leek het me een leuk idee om het nu even op 4500 te houden. En dan straks bij 5000 weer een loting te doen. Dus wat ik ga doen is bij 4500, en daar ben ik bijna, om dan in ieder geval iemand te gaan uitloten voor een uurtje videobellen. Mocht je namelijk een ander leuk idee hebben voor een volgende loting, dan hoor ik dat ook heel erg graag van je. Maar ja, wil je nog graag meedoen? Zet dan hier in de comments, ik doe mee. En dan ga ik bij 4500 abonnees iemand uitloten. En ja, dan hoop ik heel graag jou aan de andere kant van de camera te zien. Voor nu wens ik je nog een hele fijne dag. En ik zie je graag de volgende video weer. Hey doei!